Ik ben er wel en niet tegelijk. De massa op straat vloeit als een bergrivier. Straat in, straat uit, kruispunt over, metrotunnel in. En straks, wanneer het donker wordt, lichten de gezichten in de stroom helwit op door de iPads en de smartphones en fonkelt de bergrivier. Rond mij hangen gigantische reclamepanelen. Tropicana, 100% pure squeezed sunshine. Toyota. Ik sta aan een bushalte op het grote plein, tussen de neonreclames, oplichtende uithangborden en verkeerslichten. Open happiness. Out of the darkness comes the light. The best or nothing. The best or nothing. The best or nothing. Ik ga vaak de winkels binnen, maar ik koop niets. En neem foto's van mezelf, stralend, in die 5000 euro outfit. Ik zet de foto op Facebook, zet de foto op Instagram en iedereen liked het. Maar ik doe alsof. Er is niets beters. Je moet altijd doen alsof. Vanuit de hoogte ziet alles er perfect uit. Ik zie niet hoe het kind een blikje cola laat vallen op het kruispunt. Niet hoe de meedogenloze vrouwen niet willen wijken voor andere vrouwen en hard met hun tassen de anderen uit de weg duwen. Ik zie niet de plakkerige bacteriële handafdrukken aan metropalen. Ik zie niet het bedrog, het vunzige spel, de macht, strijd. Ik zie niet de ontzettende lelijkheid, het vuil, het gekrap, het gehoest, het gespuug, de luiheid, lust, geuzigheid, hebzucht, ijdelheid, jaloezie en toorn van de stad, van alle steden. Ik wandel de straat uit. En nog een straat, en nog een straat. Ik voel me zwaar. Een paar straten verder houdt de regen op. De lucht is donker, maar er gloeit een streep rood licht in het oosten. De stem van God is uitgeschakeld. De symfonie van de stad dijt uit en vult de straten. Een ritme van leven. De stenen houden me op de grond. Ik kijk en luister naar de stad. En ik knik.